Hey doe, het is weer tijd voor check. Check, shock en ontdek. Joet is het knuffeldij. Ik bedoel vanzelfs bistedij. Hast nou ik een lievelingsbeest of zo'n grote knuffel? Je kan trouwens heel lekker mee sliepen, maar doe ik eens toch net zitten blijven? Nee, dat kan niet. Ik zal hier even del zetten, sa. En dan moet je mooi zitten blijven. Haha. Hij hem van de mooie je cavia's, je kaninen, je marmotten, je hoenden, je rotten. En je katten wil extra goed verzorgen. Want straks in deze check de winnaar van de beste dijfoto. Maar deze check is net alleen een groot vol bisten, ik vol mij helden. De helphoe van Jacob uit Jistrum, dat is zijn held. Aliet, die als een grote heldin naar Vleermoezen zieket. En verschillende band uit Verwerderadiel haar zelf een boek maken met heldenverhalen. Op de strand aan de IJsselmarktkust wie het drok. De terrassen zitten vol. En een heel soort mensen gingen naar de watereilanden. Dat kwam van het mooie waar van het aanroende weekend. Dat weer wel heel bijzonder. Zo vaak komt het net voor dat het in oktober nog echt simmerwaar is. Joet is het wat dingen maar de naaisimmer. Spietig. Of haast ook rekt van de jest, maar ze stwarmen en rijnwet. Ze woen het net. Het Junior Songfestival. Maar het weer wol fantastisch. Sarah van den Vijver uit Drachten hier de dag om nooit te vergeten. Sneeuwens die is in de finale van het Landelijke Songfestival met haar liedje Never Give Up. Haar optreden keer heel goed van de jury. Mooi gezongen. Dat mag ik echt zeggen. Het is mooi gezongen. Vooral die uithaal, die was gewoon heel goed gedaan. Uiteindelijk eindigde Sarah op een deelt vierde plak. Vorige week toonzie kwam er een bus met vluchtelingen aan in Friesland. In die bus zie het nek Ramadan en zijn broerke. De jongens komen uit Ethiopië en zullen mooi haar huid en omke in Snitsween. Na alle keer taspraken waren ze naar haar nieuwe huis gebracht. En dat zocht er zelfs heel anders uit als in Ethiopië. De jongens testen knapjes en kaaien en dan lekker maar de afstandsbediening van de televisie. Nou maar hoop je dat ze het in uw land naar het zin gaan zullen. Want het verschil tussen Ethiopië en Friesland is vanzelfs hartstikke groot. Maar wij zorgen in checks en nou en dan wel even hoe maar die jongens gaat. Maar mij waard het vanzelfs heel goed gaat, dat is de winnaar van de beste dijfoto. Hey jongen, hey, welkom in de studio. En waar bist je? Martijn. Dit is Martijn, de winnaar van die beste dijfoto. Hey Martijn, we zorgen foto even op dat scherm. Zo daar. Want daar is zijn eigen foto even. Ah, wat mooi. En de jury vond die foto het grappigst. Nou, wat een mooie kot is dit, jongen. Hey, prachtig. Hey, maar die foto, hè? Ja? Die hast u net zelf maken? Nee. Waar had die foto maken? Moeder. Je moeder, want jij lag lekker te slapen, hè? Ja. Samen met deze kat. Hoe heet hij eigenlijk? Link. Link. Oh, is hij ook een beetje link of niet? Nee. Nee? Hij lijkt wel heel link, hoor. Poeh. Hij wil niet even iets lekkers van me hebben, hè? Hé, maar kun jij ook een kunstje doen met deze kat? Nee. Nee? Ik heb toch gehoord dat jij iets heel speciaals kan met deze kat. Ik geloof dat jij iets in zijn oor moet zeggen en dan gaat hij liggen of zoiets. Of moet je hem dan in zijn Ja. oor blazen? Kun je dat eens doen? Zo. Zou hij dat doen, denk je? Nou, het lijkt er meer op dat hij gewoon zin heeft om weg te gaan. Oh, het is wel een prachtig beest, hoor. Heb jij ook enig idee waarom wij Dierendag houden? Nee. Nee? Kijk eens. Hij komt een beetje tot rust, hoor. Maar misschien is het ook wel om de kat wat extra te verzorgen natuurlijk op Dierendag. Hé, kijk eens even. Nou, hij is wel een beetje druk. Hé, maar ik heb nog iets voor je. Kijk eens even wat ik voor je heb. Een echt Link verwempakket. Zou je dat leuk vinden, denk je? Ja. Of zou jij het zelf wel graag willen opeten? Nee. Nee, hè? Nou, hé, gefeliciteerd met dit mooie verwempakket. En dan zien we je nog eens terug in de studio, of niet? Ja. Oké dan. Nou, van deze kat gaan we naar de Hoen, naar Stichting Help Hoen Friesland. Want daar ben Hoen en die zwaar je ervoor dat bij mij een handicap wat hulp krijgen. Nou, we beginnen in Jistrum. Is dit zo ongewoon? Een jongen van zingen die maar een hoen boet? Voor Jacob Reen is deze hoen tegen bijzonder. Van de stichting Help Hoen Friesland had hij dit best kregen.
En deze goudkleurige retriever helpt Jacob om met zijn Peter de Nos om te gaan. Ja, want dat Jacob leuk begint te worden, dan naar het met uit. En dat vindt er net leuk. Dus dan dat doen wij gewoon. Peter de Nos is ontzettend breed oppervlakkig. Hij kan bijvoorbeeld net uit dingen komen, dan kan hij de cirkel net erop breken. En ja, ontzettend leuke buien. Ja, is er ook wel eens leuk op de? Regelmatig. En dan had er maar moeite om zijn handjes in de bossen te houden. Stichting Helphoen Friesland had verschillende honden in de opleiding. Want de honden van de stichting doen een verschillend werk. De hoen die Jacob had, is een therapiehoen. Als Jacob een leuke bui krijgt, vertelde men direct, dan gaat Maatje riefort. Van, dit vind ik net leuk gedrag van die. En wie ten voort? Dan is er... dus hij jouwt van Jacob om van dit ken het en dat ken al. En dat is vooral mijn therapiehoen het belangrijkste dat er een kameraad is voor het ben. Die hoen ben meer richt op ben mij een handicap. Wie ben gastgezind en wie moet zijn hoen socialiseren. Daar moet er overal mee hinnen. Dus hij moet mij in de trein en hij moet mij in de lift en hij moet mij in de bus. En we moeten bij de hinders langs en we moeten bij de kei langs en we moeten in de winkels. En ja, alles. Maar diabeteshoen en epilepsiehoen, die kregen een aparte training. Als het juiste wat het docht voor sommigen ben, nou ja, dan is dat geweldig. Voor Jacob is zijn hoen de nummer 1 en daarna is zijn orden. Maar sliepen met de hoen Jacob, moest u dat wel? Nu niet, het heeft de laatste opgekotst. Hoe ging dat? Die moet in de band. In de band moet hij nu. En wat gebeurde dan? De boel eronder katsen? Ja, op het bed. Ja. Overdek in de duwbak. Hij hem ook straf, jong? Nee. En wie moest het al weer oprijden? Oh, mijn boel het net, want ik moest hem maas ervan. En toen let hem, toen het hij bellen om af te doen. Of naar het dekbed kijken, maar men moet net een keer mij zien, een beetje het laatste. En men moet net wel moest hij te Jonas doen. Jacob is gek op zijn hoen, maar wat ik fascinerend vind is de apparatuur van de loodsman. Waarvoor heb je een koptelefoon? Wat doet die? Wat jij toch al, Jacob? Niks. Oei, niks. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Hallo Jacob. Een protte succes maar niet doen, hè? En nou even dit. Stichting Helphoen Friesland zie ik het nog een plakje voor 2 goed trainen hoen. Moest er meer van weten, zoek dan even op www.hr. Nou, ik weet net wat de website precies is, maar als je hier even zoekt, dan krijg je volle meer informatie. Deze week is het Bennenboekenweek en het thema van deze week is vanzelfs helden. Een boek lezen is prachtig, maar een boek schrijven is misschien nog wel zo mooi. De groep 8 van Verwerder Radiel had zelf een verhaal schreven over helden en de mooiste verhalen komen in een spiksplinternieuw Bennenboek. Wij mochten met 12 van de schrijvers mee naar de drukkerij om te zien hoe het haar een eigen boek maken wordt. Mijn mem is mijn heldin. Dat is altijd al zo geweest. Ze stiert echt altijd voor mijn kleur. Ze treist het mee als ik verdrietelijk ben. En als ik denk dat ik wat net ken, moedigt ze me aan. Als ik haar zich laat zien, denk ik, wat ben ik blij dat dit mijn mem is. Kom mij, vlug naar Paken toe. Ze draven vlug naar Paken. Paken, wat moeten we nou eigenlijk doen? Kan blijven, antwoordde Paken. Paken, een lieds vraag je nog. Nou? Hou we hem ook een pistool of zo? Kamber en Amber hebben elke verhaalskreun van het nieuwe boek Helden. Dat wie al moeilijk genoeg, maar een boek meidje, dat is echt net zomaar kleer. Bij drukkerij Brandsma in Verwert weten ze hoe dat mat. De letters op het papier drukken is net zo ingewikkeld, maar de boetekant, het omslag, dat is een oorverhaal. Voor het boek Helden is een prachtig ontwerp maken. Dat ontwerp moet eerst op een drukplaat zetten worden. Dat gebeurt in deze machine. En dan komt het eruit. Nou, en dan wordt het klaar.
En dit gaan we de aanstaan drukken. De plaat moet op een cilinder in de drukperslijn worden. Dan brengt de machine de inkt op de plaat en die drukt dat weer op het omslagpapier. Er binnen 4 platen die elk een eigen kleur inkt broeken. Nou, wat stomen we uit, Helly? Dan halen ze het bovenste tel eruit. Ja, pak hem een beetje, hè. Dan komen de eerste omslagen voor het jocht. Zak komt het boek eruit te zien. Een magisch moment voor zelfs voor de schreeuwers. Nou moet het omslag aast nog om het binnenwerk, het papier heen makken worden. Intussen kan jouw Kammer en Amber alvast een voorproefje van wat wij in het boek lezen kunnen. Kammer had een spannend verhaal verzonnen. Een zwartkleide man sprong de kamer in, met een pistool. Hey, daar. Bist u de enige hier? Raasde hij. Ja, ik ben de enige hier. Mij komen dan. Het begint zo met een verhaaltje voor het slapen gaan. Een detective verhaal. Dan gaan ze op... Ze denken dat ze dromen, maar het is niet echt zo. Hoe had je dat betocht? Nou, ik dacht eraan, dus toen een beetje vloeps, het kwam in mijn hoofd. Mijn vader is er ook erg goed in, dus misschien zit het een beetje in mijn genen. Ik jou die nog 1 kans. Als net thuis zit ik dwars door die kop in. Leer me nou, ik ben hier echt alleenig. Nou giest er echt on, roept de man. En dingen met gezin dat ze graag. Amber had een gedichtskreun over haar eigen heldin. Mijn mem is gewoon mijn heldin. Ja, mijn mem weet hoe ik ben. Waarom had je gehoord hoe je mem schreeuwt? Nou ja, ze helpt me met een heel soort ding. En ja, ik kan haar heel erg vertrouwen. Ja. Is het echt een grote vriendin, een grote heldin? Ja, echt. Ja? Mijn mem houdt van mooie bloemen en van haar mooie tuin. Mijn mem houdt echt van bissen, van uw kat het meeste. Ja, mijn mem is mijn grote voorbeeld. En na je weekend is het boek heel nog leer en krijg je de band van Verwerder Radiel het boek op squallen. Hij maakt een boek van mij. Hallo, ik ben momenteel Mkrini, ik ben speler van Cambuur. En ik ga even een leuk straattrucje laten zien. Dat is een trucje wat je leert op straat. En ja, ik heb het door veel voetballen op straat heb ik het geleerd. En ja, met veel oefenen dan lukt het wel. En ja, ik hoop dat jullie dit ook kunnen uitproberen op de straat. 40 seconden na een topspeler van Cambuur. Het is knap wat die jongens kennen. Maar wat echt heel knap is, ja, dat is vanzelfs Us Alit. En nevens mij is Alit nou in het Menno van Koehoornbosk. En dat is in Wiekel. Nou ja, Elise, we rennen hier zit maar in het Wiekelenbosch. Ja. En daar zit je gewoon helemaal vol met vleermuizen. Echt weer? Ja, echt weer. En waar zitten ze dan? Ja, waar zitten ze dan? Nou, je bij Galiek hier in zo'n hele grote dikke iek zitten ze. Zitten ze erin? Ja, tja, dat kan Hey, heel Elite, makkelijk wat heb je zien. daar? Reinhard, we zijn op zoek naar vleermuizen, hè? Ja? Ja. Nou, je kan hier heel goed zien. Die zwarte troep die Ja? daar lijkt, dat is in feite de mest van een vleermuis. Dat is poep? Dat is poep. In dat gat wat in die BM zit, daar zitten dus maar zo'n 50 vleermuizen. Ja, 50 ja. Maar wordt het nu altijd overvreed, hè? Want je zegt het nou zelfs al, als het skiemert, dan zul je vleermuizen. Ja. Maar nou zullen ze niet. Waarom komen ze dan pas naar Boetenta? Nou, in de nacht is het zo dat er gewoon volle meer insecten binnen dan hoe die. Oh. Dus ja, er binnen gewoon een hele grote nachtvlinders binnen er. En er binnen gewoon een hele grote meren en dat soort woord wat 's nachts vliegt. Ik wil eens even zien wat hij er aan het doen is. Nou, dat vind ik ook niet. Succes. Wat bist er daar aan het doen? Ik zou graag deze vleermuiskast controleren. Dat is een vleermoeskast, hè? Ja. Want wij zijn net bij een BM-West en daar zit een vleermoesen in, maar dit is tomezen maken. Ja. Waarom? Ja, om een extra plakje voor de vleermuizen te gaan. En nou, gewoon eens een keer om te zien wat ze daar nog binnenin doen.
Ja, er zit eentje in. Ja, ik zag hem. Eentje maar. Eentje, ja. Waarschijnlijk is dit een mandje in deze periode. Ja, ook zitten de mandjes in lietsere groepjes, afvallig Oké. rond de grotere groepen heen. Want de vrouwtjes zitten dus alle hier bij elkaar. Die zitten lekker knus bij elkaar, ja. En hoe kan het nou dat hij op zijn kop om zijn poortjes heen kan? Ja, ze hebben de klauwtjes. En als de sliept ontspannen is, dan ben die pees en saspand dat er gewoon eigenlijk in rust. Als een heekje hing het. En dat er dan een groefje of ja, dan hing het er gewoon op de kop. En in dit hokje had je ook groefjes maken? Ja, bij deze kast is dit eigenlijk de aanvliegplank. Ja? Die komt er ongeveer en de kroep er hier omheen. En dan helemaal bovenin de gieter op de kop hangen. Dan ben ik wel heel benieuwd naar zijn hok met al die vrouwtjes. Nou ja, daar heb ik niet van. Ja? Daar kunnen we wel even heen. Dus hier zitten de vrouwtjes. Altijd Met z'n goed, er allen zitten dan. hier flink wat vrouwtjes in, ja. Oh, Oh, je is al Zo, daar komt er... Metjeboel. Oh, ik vind het gewoon spannend. Oh! Jeetje. Een hoop. Hoe oud worden vleermuizen-ijs? Nou, deze ras vleermuizen die kunnen eigenlijk wel niet of 20 worden. Zo. Ze vindt het net leuk, hè? Nee, ze beginnen nou aardig wel reizig te worden. Let ze maar maar eens dan over verder, hè? Ja, we sluiten hem houden. Oké, ik ga even verder. Dankjewel, hè? Graag hier. Hey Aliet, ik kies hier piepen jaren. En trouwens, er staan nog wat ben achter die. Kies je niet even schrikken laten mij wat vleermuizenpoep? Ja. Mag je misschien... Hij neemt de onderste plank van het hokje van die vleermuizen mee. Mag je misschien hoe die eruit ziet? Zo. Ja. Dit is dus al die vleermuizenpoep, toch? Ja, we Maar- mogen uitwerpen en urine. En urine. En ik zeg, het krijgt boven ekkel, maar dan ren ik van die lietse wiermkes en nichtjes. Ja, wat stond dat? Ja, hoogst het? Ja, het stond. Oh ja, als het dichterbij... Ja, als het Nou, ik zal dichterbij hem komt. gauw weer eronder op heen. En dan maak je hem skiernek, hè? Ja, Ja. als dank. Ja, als dank inderdaad. Hé, maar hij je wel eens vaker vleermuizen jongen? Ah, één keer elkaar voor dat toen. Is kokst, hè? Ja, dus kok ik wel. Want een heel soort mensen, Ja. die zijn best wel bang voor vleermuizen, hè? Ja. Jim ook? Nee. Nee, je bent ook best wel, jongens. Ik ben het bang. Je bent echt de bikkels, toch? Ja, dat dacht ik al. Nou, Reinoud, dat jest het. Dat is net die jinnige bikkel. Jongens, super bedankt, hè? En tot de volgende keer. Ja. Doeg! Hey Aliet, bedankt en online weekend. Check, shop en ontdek! En ik had vanzelfs op deze beste dag nog een paar beestachtige berichten van je. Het bekendste skier van Friesland leeft het net meer. Ik had het over Siske, het kelenskier dat van Ameland naar Tjoem verhuizen is. Hij wiel wat verkouden en had daarna nog een hette verloren. En Siske is maar een heel eer oud worden. Lekker waar hè, de oranje weken. Smoor hietman en echt waar om te rijden. 3400 band krijgen dit kwalie les op Tialf. Ben van basisschool de Tarrissing uit Oude Hasken mochten juster als eerste de ijsbaan op. We reedrieden bij 24 graden boven nul. Had je nog een plakje hoor, hè? Ik ben vanzelfs nog volle meer mooie foto's maken van Bisterdij. Moest u alle foto's nog een keer bezien, shot dan even op check.hives.nl. Wat er ik vind is vanzelfs die pol over die uniformen. De meerderheid wil altijd nog zelf bepalen wat ze ongelukken willen opsquallen. En in een orencheck komen wij erover om. Dit weekend even eens een keer. Na je weekend ben ik er weer en na je weekend ben Sto er weer. En na je weekend is er vanzelfs weer een nieuwe check. En dan, houdo!